spreekt het Gelders Volksleger, de gewapende arm van de beweging Groot Gelderland, die streeft naar een vrij en onafhankelijk Gelderland. Wat Gelderlanders, Gelderse bevolking, kan doen om Nederlandse toeristen die hier op vakantie zijn erop te wijzen dat ze niet in Nederland, maar in Gelderland zijn, is het volgende. U kunt bijvoorbeeld op de camping, wanneer Nederlanders daar aan het voetballen zijn, heel hinderlijk door de voetballers heen gaan lopen, dan is het plezier in het voetbalspel ook wel erg snel afgelopen. Daarnaast kunt u ook, als bijvoorbeeld in de kantine van de camping of in een bar, een Nederlander met zijn rug naar het café toestaat, hem een flink harde schop in zijn rug geven, en als hij zich dan omdraait, dan heeft zogenaamd niemand gedaan. Wat het Gelders Volksleger de komende tijd zelf zal gaan ondernemen, dat is dat wij wethouders, burgemeesters en andere door het christelijk fascistisch regime hier aangestelde vertegenwoordigers, die hier zonder medezeggenschap van de Gelderse bevolking zijn aangesteld, zullen door ons van huis worden gehaald en in greppels met nekschoten afgemaakt. En ook jeugdwerkers, sociaalwerkers en dergelijke zullen erop kunnen rekenen dat als ze het contactsteeltje van hun auto omdraaien en dan bij de benen worden afgeslagen, dat ze dan nog geluk hebben gehad. Verder gaan wij in de komende weken ook starten met een speelgoedactie voor gehandicapte kinderen. Wij gaan de tehuizen langs en ook voor bejaarden die het in de winter vaak koud hebben of te weinig eten, zullen wij met voedsel en gasflessen voor de verwarming terzijde staan. Ja, dan rest mij nu alleen nog meester Schrijnders van winkeliersvereniging Arnhem-Zuid, Klarendal, heel hartelijk te danken voor zijn aanwezigheid hier. Meester Schrijnders is weliswaar een homofiel, een homoseksuele man, en in een toekomstig vrij en onafhankelijk Gelderland is natuurlijk geen plaats voor homoseksuele, lesbiennes, fetichisten en andere sodomitische gedragspatronen. Maar meester Schrijnders is behalve homofiel vooral een goede Gelderlander, en goede Gelderlanders hebben wij in onze strijd voor een onafhankelijk Gelderland op het moment, maar al te hard nodig. Hartelijk dank. Gelderland, groet en vrede.